Nou, op dit moment zit aan tafel het CDA. Maar die namen altijd goed zeggen, jongens. Want Mariska Wieringa en Jan-Willem Sietsma, goeiemorgen. Goedemorgen. Je komt krijgen van een NL Doet-actie bij. Zeker. Je zo er net uit. Hè? Nee, wie ben We skinnen kleren hoor, hè? de truien smarrig de handen en de lezers en de Ja. klompen die staan bij de vader hoor. Ja, maar je mag nog niks niet. Je mag gewoon... Nee, we mensen- hebben echt wel wat dingen. Oh, We zijn echt oprecht smarrig. mooi. We hebben vanmorgen in Hurdegree bij de tennisbaan aan het werk geweest. Maar dit is het eind van de campagne bijna. Hè? Na een paar dagen en dan zult het hebben. En je mag nou in deze serie 5 zitten. Wij hebben 5 zitten. 5 zitten. Ja. Begin voor. Begin van 6. In ieder geval iedereen erbij. Ja. En we met die wij komen dan bij waar. Bij waar? Ja. Je krijgt net extra zetels. De bedrijf Nee, willen het verdelen. nee. Waar komt die wij dan? Nou, het is vooral wij willen de grootste wij Ja, wezen. nee, maar waar Ja. komt die wij? Ja, waar die wij komt. Ja. Nou ja, wij denken dat het wel een tour wordt van de BFTD om wedstrijden zitten te helpen. Zij denken van net, hè? Zij gaan natuurlijk ook gewoon voor het zitten. Nienke Koopmans, wie voor jou Relien, bij vaar hier de meeste stem. Of net bij vaar, die iets van 1200 uit mijn holen. En daarna kwam de listloeker van de FNP en van het CDA. Maar wie verwacht je dat het Nienke Koopmans en het BVNL-effect wel wat consequenties had heel van BFTD. Ja. Maar dat kan leuk natuurlijk van je goed vrij jongen Jesse Loinga. Ja, die komt straks. Ja, die had ik straks net. Ja, oké, daar kom ik straks even op. We vinden overigens wel eens dat Jesse het hartstikke goed doet. Dus we gunnen wat het Absoluut. CDA betreft hem zeker nog 3 zitten. Ja, dat is politiek heel correct, even dat zeggen. Maar goed, even nog het CDA. Hè, je benadrukken belang van sterke de warpen en de meerskip. Daar ga je met hulpboord door. Hè. Ik ga je van de week even bij dat het weekend debat, jongen. Wat wie het eigenlijk? We namen de verkiezingsfinale. Ja. Wat Maar vond ook in gesprek. ja. Wat vond je ervan? Ja, ik vond het hartstikke leuk. Ja, Als we, maar denk je dat je daarna je kiezen met hoe de strijd luisteren? Hè? nou, het is altijd afwachten wat het bereik is met zijn jong. Maar onze Griffie had Tieren haar best die enorm een mooie jong van de meidje. We hadden leuke cartoons jongen. We hadden een soort willen gaan. Maar daar ben ik echt wel goede gesprekken viert. Dus dat ging ik echt wel ergens over. En wat Luc terecht zei aan het begin van van dit gesprek is dat we weer stemmen maaien. En wie roep ik echt iedereen op om te gaan stemmen. Want dat is tegenwichtig. Ja, waarom is dat zo weg? En waarom had ze dan CDA stemmen? Want ik zei krijg sterke dwarpen en een meerskip. Daar ga je met hulpboord door. Hier van de week is de dik hulpboord daardoor. Waarom? Hoe zou je hem dat? Nou ja, wat we sure is dat uw meerskip... Waarin maakt ze hier met verschil? Ik het zo zeggen als CDA. Nou ja, wat CDA echt belangrijk vindt is dat we het Mauko doen. En dus de SAN neemt de maatschap wij in plaats van de maatschap mij. En dus de maatschap mij van ikke. Dat is dit 4 van het CDA. Het CDA is een partij van de meerskip, van verbinding, van solidariteit, van gespreide verantwoordelijkheid. En wij door het Mauko. En wat we sure is dat dus de maatschappij, de ouderen, nou laten we zeggen 20 jaar echt steeds individualistischer worden is. Maar wat we ook sure is de kracht dat die kracht in de meerskip er nog steeds is. Dat mensen het Mauko dwang willen. En daar heb je verzekeringen van nodig. Daar heb je squalm van nodig, winkels. Dus het begint gewoon in de dorpen. Je hebt van de week op de jongen dat bepaalde partijen, ik weet niet hoe je hem erin staan, elk dorp had een meerskipzoekers nodig. Hoe staan je hem daarin? Dat is een belangrijk speerpunt wat ik heel expliciet in ons verkiezingsprogramma steert. Wij willen in elk dorp, dus ik in Burgum, een meerskipshoes. Maar is dat er net dan? De meeste dorpen hebben een dorpshoes of een ontmoetingsruimte. Maar sommige dorpen net. En daar is verlet van. Dus die dorpen die dat net hebben, het is bijvoorbeeld in Eerste Maand net voor de lange termijn zeker. Als dat meerskipshoes er is. Dat is nou een initiatief van ouder aan het draaien hier. Maar eigenlijk is er net een dorpshoes. En het is tegenwichtig dat mensen ook al moeten kennen in elk dorp. Dus dat is net alleen in Eerste Maand of in Hurdegriep of in Burgum samen, dat is in elk dorp. Ja. Maar waar betaalt dat? Dat betaalt de gemeente onder oren, maar dat betaalt ook de meerskip. Ja, de gemeente gaat daar geen hulp meer, toch? Ja, de gemeente had genoeg geld. Ja? Ja, Wow. zeker. Ja. Oké, die zullen we het horen. Want, maar dat ken dus. Want elke nieuwe wil een meerskipcentrum. Hè. Ik heb dat van mij van een mooie plan. En zo. Maar ik denk, ja, maar waar betaalt het? Er gaat een telefoon, maar die zit even uitzetten.
is wel een mooi deuntje, Luc. Ja. Ik let hem maar in. Ik krijg hem eruit. Maar, nee, maar dat kost geld. Zeker. En even voor de goede orde. Wij moeten natuurlijk wel de goede besluiten nemen en zuinig wijzen op het geld wat we te besteden hebben. We zitten voor onze inwoners. En ik zeg mijn knipweg wel, er is genoeg geld. Dat vindt het CDA. Ja. Wij hebben een grote reserve in onze gemeente. En die moeten we ook broeken om dingen te doen voor onze mensen. Maar dan moeten we natuurlijk wel goed mee omgaan. Ja. Iets oors, hè? Misschien maar even naar Mariska daar. Wat is die specialiteit trouwens in de Rie? Daar zit al mooi lang in de Ik Rie. zit nu 2 periodes achter de reg, waarin ik het sociaal domein, werk en inkomen en het onderwijs in mijn portefeuille hier. En ik daarin just natuurlijk weer die kracht van de meerskip waarom. Ja. Ja. Maar dan zei je van de weekend, gaan we ook over sociaal domein. Hè? Er weer een discussie, althans weer een onderwerp over jeugd. De jongeren die moeten een plak hebben. Het wordt soepketen, echt soepketen. Ik schrok van dat wurl in al. Want van mij je dat allemaal net staat, maar soepketen. Maar hoe stie je hem daarin? Want Nou, wij ben ik vond het wat lekker dik het oorstel. Die discussie die ontstond, vond ik wat abstract. Ja. Dus wij snappen die discussie en wij snappen ook echt dat op een gegeven moment, en dat is ook tijdens corona vooral ontstien, dat mensen op hun eigen hiem een plak creëren waar hun band elkaar moetje kennen. Maar het is natuurlijk ook de discussie van band onder de 18 die geen plak hebben waar ze dus elkaar treffen kunnen. En toen ben er inderdaad in een meerskip steeds meer van dit soort ontmoetingsplakken ontstaan. Ja. En wij snappen echt, en wij vinden het heel belangrijk, dat ben elkaar ontmoeten kunnen. Alleen nog, was just wat daar gebeurt, dat baart dus wel heel erg zwaar aan. Ja. Ja. Maar wat is dan de oplossing? Wat is de oplossing? Het is natuurlijk, er ben ik partijen die zeggen van ja, wij willen dat gewoon gedogen en er moet net streng op controleerd worden. Wij vinden het sowieso belangrijk dat wij goed in zicht hebben waar die soepketen binnen. En dat er echt duidelijke afspraken maken worden. Misschien ik wel met ons jongeren werken in de gemeente. Ja, maar het wordt soepketen, dat vind ik sowieso wel iets. Is er iets oors wat het betekent? Maar Dat ben ik helemaal leuk in. Ik vind eigenlijk, het is opvallend, like het samen zeggen, dat het woord überhaupt in de stemwijze gebruikt wordt. Ja. Dat hier voor u van het CDA net goed. Nee, ik vind het raar. Want daarmee, dus door we krijgen met elkaar, dus dat we dat eigenlijk normaal vinden. Ja. Maar En dat vindt het CDA net. Nee, maar dan ben ik gewoon die zitten van de matte plakken gecreëerd worden van jeugd. Ja. Zeker. Wat? Daar ben ik Nou ja, al wel over eens. En denk je dat dat een oplossing is? Nou ja, wat wij Lekker een voorbeeld, Jan. Hij had, toen Glense staat in Turkije al hoe wat, hij had erachter een ding bouwd. Ja. En dan zou de jeugd worden. Nou, we weten al hoe dat al is. Dat is misleren. Ja. Jongeren willen net naar plakken die voor hun betoog binnen. Nee, nou ja, ik ben zelf Dat stam klopt. ik nog wel uit die tier dat we mij elkaar jeugdzozen hier. Ja. En dat het belangrijk wie dat we juist echt de jeugd daarin de leiding joegen. En de volwoeksen op achtergrond. Maar wat wij in het ketenbeleid ook zijn, is dat we echt met de jongeren impeteren naar waarheid en behoeften. En juist echt daarin hun wel een leidende rol jouwen. Want dat is van de week natuurlijk ook zijn. We moeten het net oer de jongeren hebben, maar we moeten mij de jongeren zien wel de behoeften. En dat ken ik wijzen gewoon dat binnen het verenigingsleven is. Het Piepkindse Woord is daar wel echt een mooi voorbeeld van. Want dat is, het bestuurd ik door de jongeren zelf. Wij hadden er in de oude 2 weken ik even Delwest. Dus het kan wel. Nou, dat is historisch gegroeid. Hè. Dat is al heel lang. Dat had de historie. Zeker. Ja. Maar de ervaring leert vaak dat als iets betekent voor jongeren, wij richten een plak in voor hem, wij richten een plak in voor hem, let op die zin, dan werkt dat niet. Nee, maar dat werkt net van jongeren, maar dat werkt eigenlijk nooit. Van hier, nee. Want, en dat vindt het CDA ook heel belangrijk, dus dat wij net bedenken van de dwarpen of van de meerskip wat goed voor haar is. Nee, wij leeuwen heel bot van onderop en die kracht en die ideeën, die zitten in die meerskip. Nee. En het is uw taak om dat te faciliteren en net om het van hun te betekenen. Nee, maar jij van de week ik van, we moeten praten naar je, we moeten luisteren naar je. Dat is een soort mantra. Ja, ik altijd, we moeten luisteren naar die en die. Maar als er een jongere luistert, dan denk ik dat elke jongen zei, er is voor u niks te doen. Elke generatie zei dat. Nee. Dus wat mag daarmee? Nou, wij hadden dus nou in de Rie hebben wij de Teenskipsdij georganiseerd. Ik wie een van de rietsleden die daarbij aanwezig waren. En daar hebben wij dus inderdaad met leerlingen van het van de squalen in Burgum hebben wij in Peteerwest. Maar gaan ze alle en dat is het mooie van Teenskipdij. Het wordt ik terug jongeren oppakt
om echt politiek levendiger te maken tussen de jongeren. En mij elkaar te bedenken van, goh, wat zou ik graag willen in mijn omjouwing? En mij, de jeugd, binnen plannen betocht. En ik ben in de oude maand, ik presenteer op gemeentehuis. En daarna heb ik zijn, daar willen wij een bedrag aan beschikbaar stellen om daar verder mee onder gang te gaan. Om ik echt een officieel plan. Ja. En als je wat voor enthousiasme en wat voor ideeën eruit komen, dan ben wij net degene die zitten, nou dat pakken we gelijk op. Maar we gaan wel zeggen, ja, waar zitten een realistische plan in, waar kunnen we wat mee? Ja. En het is ook het doel van de RIE om dat jaarlijks waarom komen te letten. En de jongeren waar ik opperen. Ja. Nou ja, Maar dat? dit is een hele mooie start. Want dat is weer een ding. Ja, willen onze jongeren een jongerenrie? En dan is Santienskip daar al een hele mooie stap dichterbij de lokale politiek. Jongeren bij Rie ben we als CDA wel voor, maar daar onvullend nog op. Wij vinden het tegenwichtig dus dat we een soort van, nou laten we zeggen, een oudere Rie hebben. Die heeft dat toch al? Nee, maar dat bedoel ik net de gemeente Rie mij. Nee, maar dat is de seniorenrie. Ja, de senioren. Maar ik gewoon in de politieke partijen, zeg maar het collectief geheugen van uw gemeente. Wij hebben van de week een lunchbijeenkomst aan met uw leden die meer dan 50 jaar lid zijn van het CDA. En dan hier ik een gesprek met een van uw leden. En die weten soms, en die meestal ben, nou, deze man weer 84 jaar, die woont hier in Burgum. Ja, die weet heel goed wat er in het verliezen bad is. En dat wil net zeggen, daarmee zeggen we net van wie moet behouden wat er in het verliezen weer. Nee, maar wie moet soms wel even weten hoe dat ik alweer zie het. Als je het gaat over, in dit geval dan over de bouw van de energiestralen in Burgum. En werd ooit in de RIE oppraat is van oké, de betenksten ben, dat wie een betenkst van het CDA na 24 jaar maar te draaien en dan moeten we oproemen worden. Ja. En dat wil ik net maar zeggen, dus dat nou nog maat. Ik ben van de generatie dat achter Jan B. Sengels maar on door dat land stapte om te protesteren tegen de komst van de energiecentrale. Zo lang ben we hier al. Ja, dus, dat is vier van mijn tijd. Hoe historisch besef. Zolang dat ik in de eerste maand was, vind ik het... Wie die er al, ja. Is die er al en is er onderdeel van de horizon. Maar even over een wenningbouw. Helaas. Wenningbouw. Ik keerde van de week van wenningbouw, dat is voor iedereen geen discussie, er moet meer gebouwd worden. Nou zeg ik dat de BF, de Jesse Looyenga clubje, BFTD, Petter van die willen dus die starterslening die ooit in de gemeente West had, die willen het weer in herstellen. In 2023 is die opheven. Ja. Daar zijn twee partijen zien, de VVD en de BFTD, als ik het goed is. En Jim dus net. Waarom is die startersregeling toen op? Nee, BFTD die weer voor. Hè? Die had... die is voor. Ja, Luc zei VVD en BFTD. BFTD is voor. Voor de regeling. Ja, maar hij is toen gestopt. Hij wie er al, die regeling, toch? Ja, hier is in het verliezen de West en wie wil hem nou weer op na introduceren. Maar waarom is hij er toen... Waarom is de gemeente ermee ophouden dan? Nou, er was toen het idee dus dat het net een gemeentelijke taak is. Dat de gemeente daar geen geld voor hoeft te reserveren. Maar de team ben verloren en daarom stiepje waar ik deze komst van die starterslening. Ja. En die komt er dan niet? Binnen die partijen op het zien? Er zijn partijen op zien, maar zat het in de stemwijze blijkt, is er nou al een meerderheid. Ja, mijn stemwijze tegen meer dingen bij. Denk ik nou... Van meester krijgt is. Maar goed, maar dat is overal. Door hem vooral even toe, jongens. De stemwijze die is te vinden via de site van de gemeente wel. Waarom moeten de mensen nou op het CDA stemmen om je maar die extra zetel te helpen? Ja. Nou ja. Ja, Luc zit naar Mariska. Nee, maak je me natuurlijk. Ik wil wel een antwoordje. Ja. Nou ja, sowieso wat ik vind en wat wij als team ook vinden. Wij zitten echt in de haarvaten van de samenleving. Wij weten wat er gebeurt. Wij voeren net één keer in de fjouwerie campagne. Maar wij zijn gewoon fjouwerie zichtbaar. We zijn benaderbaar. En dat is echt wat wij uit de samenleving waarom krijgen. En ik zeg ook altijd, ja, het is soms in lokale politiek nog meer het stemmen op poppetjes dan het stemmen op partijen. Om waar jouw stoot het vertrouwen. Ja. En dat vinden wij heel belangrijk. De CDA-leden zitten in alles dwarmen. Die zit midden in de gemeenschap. Die ben lid van het kerken. Die ben lid van de vereniging. Die ben actief bij de voetbalclub. CDA zit er overal. En daar is de gemeenschap. En daar word ik sprutsen over wat er nodig is in het dwarpen. En dat nemen wij mee naar de gemeente. En SAS, dat is eigenlijk... Waarom het zo belangrijk is dat mensen op het CDA stemmen. Ja. Want als je op het CDA stemmen, dan stem je op
lokale mensen die het in het dorp waaien, maar die ik de verbinding hebben met de provincie of met Den Haag. Ja, en dat is ook het verwijt vaak hè, van lokale partijen. Die, ja. Ik heb de muziek, dat houdt in dat we nog 1 minuut hebben. Zo hoor, het Flint. Ja, jongen, dat is ja Het is al precies. het zelf leuk. Dus, Ja. Het laatste nog, de best kandidaat wethouder, begrijp ik? ja, klopt. Ja. Wat is de eerste was toen oppakken als wethouder bent? Nou ja, we maar eerst waren dat we de portefeuilles verdelen, maar Ja, maar ik wil heel graag een slag met waaien. In elk dorp een stritje erbij, dus ik hoop dat wij het vertrouwen krijgen dat ik als wethouder met waaien aan de slag mee. in elk dorp een stitje erbij. In elk dorp een stritje erbij. Dat is de kern van het CDA dit keer.